Welkom in de tweede aflevering van het reisprogramma In mijn eentje op pad. En u kunt met mij allemaal de boot in. Nou, hier zijn we dan, bij de terminal Breskens. Voor de ferryboot van Breskens naar Vlissingen. En hier moet u dus in zijn voor de ingang van de fietsers. Ah, hier zijn we weer. En dan gaan we eerst een kaartje kopen. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. En de kaartjes op. Oké, dankjewel. Met de fiets aan deze kant door. Als u het huis binnenwandelt, zijn er huisregels. Dus na de poortjes zien we gelijk aan de linkerkant de huisregels. Oh, kijk. Niet fietsen en brommen. Bedankt voor uw medewerking. Ja, regels zijn regels. Ook hier. Fietsers afstappen. Kijk eens. De monding van de Westerschelde. Hoe is het, mannen? Goed je best gedaan op school? Ja, hoor. Ja? Goed opgelet? Ja, zeker. En klaar is Jan. Hierachter staan 2 dieselmotoren van ongeveer 1600 kilowatt. Oplaadpunten van de fietsen. Goed, ik ga even openbaren welke boot het is. Prinses Maxima. Hoe beleven jullie hier deze boot? Wil ik zeggen van, vinden jullie het gemak of een ongemak? Of moet hij weg? Moet hij blijven? Nee, die moet wel blijven. Alleen... En waarom? Ja, anders moeten we helemaal door de tunnel, dat is veel te ver om. En wat scheelt er dan in tijd? Ja, 1,5 uur? Nee, 3 kwartier ongeveer. Een kwartier ongeveer. Drie kwartier scheelt het. Mag ik binnenkomen? Dit is de kust van Vlissingen, hier moeten we naartoe. Dus dit zijn wij en dit is onze koerslijn. Kijk, en ja, deze hier, dat is deze dan, dat is een minnetje. Windkracht niet. Tot en met. Tot en met. Mevrouw, hoe hebt u het ervaren vroeger, die boot voor 15 maart? Veel mooier dan deze. Vertel. Nou, had veel meer sfeer. Ja. Ja, En? Wat was er lekker te eten? ja altijd een broodje kroket. Oh meneer, hoe noemt u dat? Broodje kroket. Broodje kroket. Weet u nog dat voor 15 maart 2003 die andere boot er was? Ja, zeker. Ja? Ja, zeker. Oké, en wat vond u beter? Ik vind eigenlijk deze beter, meneer, omdat we wel minder verkeer hebben in Breskens. En ik woon een beetje in Breskens. En het is daar rustiger. Alle passagiers dienen bij aankomst het schip te verlaten. Wij gaan het schip verlaten, want we zijn erbij. Nou, we zijn erbij. Nou, we hebben een schitterende overtocht gehad hier op 22 september 2016, het begin van de herfst. En we danken Westerschelde Ferry hartelijk dank voor de medewerking en dat we ook even alles mochten filmen.